Mij op ontrunnen van de lokale bevolking is daarbij ook rondom denken van de cultuurhistorie. Oude functies moeten weer zichtbaar worden. Dat lijkt dus wel heel mooi, want onze kuiderpaarden gingen hier ik bedel. Er is hier haast een struumpaard, dat rent hier nou ook. En misschien komt er ook nog wel een rondje in dat paard. Maar dat komt dan ook dicht bij een skippenwaskersplakbel. En dat is op zich wel nieuwsgierig vanzelf, als je daar nog foto's van had, dat je dat een keer zien kan van hoe dat vroeger ik werken in het veld. En dat is bijvoorbeeld ik nog bij twee plakken, daar werd er vroeger jisters wien. Dus daar waren skiep en kei waren daar molken. Dus dat zijn eigenlijk twee van zulke soort plakken werd je heel mooi bedel komen. En wat je nou eigenlijk net misschien kennen, maar wat je dan wel even begrepen kennen van de skiernis van vroeger. Maar het verbeteren van de natuur staat voorop. En daar is wel wat voor nodig. De grootste ingrepen daar binnen inderdaad kranen die je stint te draaien om slenken weer op nij te profileren. Greppels om jip te maken, want we willen eigenlijk de begrazing, de bewijding van de kwelder weer in stand maken, zodat we meer variatie krijgen in de planten, de insecten en de vogels die erop afkomen. En de herstel van die oude groppen kan de natuur weer helpen. Die oude groppen die binnen hier maken in Simmerpolder. Deze polder die is in 1930 online. En toen zijn er dus een hele hoop man hier droog aan het werk geweest, want die hebben dus maar de haan die groppen al die groeven. Zo'n beetje achter 10 meter Utenlander. Dat zijn prachtige structuren, die wij nu ook weer broeken kennen, voor de grijdevogels. Want in die Lietse groppen kunnen dus van alle jaar goed groeien en werd die pieken dan dus weer hun voedsel uit ziekje kennen. Ja, en ik begreep ik, als er een keer wat voorbij komt dat wel een piekje leest, dan kun je ze mooi verstoppen natuurlijk. Ja, dat zit er uiteindelijk dan ik weer om vast. Maar ja, daar hopen we dan natuurlijk net op. Maar uiteindelijk doet het ik mij onder afwettering en het herstellen van die cultuurhistorische structuren.